Welkom, beste mensen, hier op de zeedijk bij Walsoerden. Pantarei, een oude Griekse uitspraak van de filosoof Heraclitus. Het betekent alles stroomt, alles is in beweging. En als je hier naar het water kijkt en de golven, dan begrijp je meteen wat hij bedoelde. Geen golf is hetzelfde. Je stapt nooit 2 keer in dezelfde rivier, zegt dezelfde filosoof. Het water stroomt verder. De oevers veranderen langzaam. En ook degene die erin stapt, is niet meer dezelfde. Geen moment blijft precies zoals het was. Dat herkennen we ook in ons eigen leven. Seizoenen veranderen, mensen komen en gaan, kinderen worden groot, gezondheid verandert, ideeën, denkbeelden veranderen. Soms veranderen wij zelf meer dan we gedacht hebben. Dat kan mooi zijn, bevrijdend soms, maar soms ook heel moeilijk. We mensen houden graag iets vast. Zekerheid, vertrouwde gewoonten, een beeld van hoe het leven zou moeten lopen. Maar het water leert iets anders. Leven is bewegen. Ook geloof heeft daarmee te maken. Niet star blijven staan, maar onderweg zijn. In de Bijbel trekken mensen steeds verder. Abraham, Mozes, Jezus en zijn leerlingen. Niemand blijft waar hij begon. Misschien is geloven daarom niet het vasthouden aan antwoorden, maar leren meebewegen met God, met het leven, zonder jezelf te verliezen. Water doet nog iets bijzonders. Het vindt altijd een weg. Langzaam soms, stil, maar het blijft stromen. Eb en vloed. Misschien geeft dat hoop dat ook wij verder kunnen, zelfs wanneer het leven anders loopt dan verwacht. Pantarei, alles stroomt. En misschien is dat helemaal geen bedreiging, maar juist een uitnodiging om met aandacht te leven, dankbaar voor wat voorbij is gegaan en open voor wat nog komt. En af en toe te doen wat Jezus deed. De stilte opzoeken. De rust. Zoals we kunnen lezen in een gedicht. Hij vaart naar de overkant. Weg van stemmen. Weg van vragen. Water draagt de stilte tussen hier en daar. De oever verdwijnt langzaam. De wind spreekt zachter dan de mensen. Zelfs Jezus zoekt soms een plaats zonder woorden. Alleen de hemel, het water en de adem van God. Vrede en alle goeds.